Ja, hiernaast hebben we je net zien spelen voor de repetitie dan. Dus nu zitten we hier even in de, of achter de coulissen, zoals dat heet. Ja, je bent al 10 jaar bij de Wiener Philharmoniker. Is dat dan ook het nieuwjaarsconcert al bijna routine? Of is dat toch altijd wel een speciaal gevoel, en zeker in zo'n zaal? Ja, het blijft toch wel heel bijzonder. Inderdaad, 10 jaar ben ik hier al, dus het is, ik weet al wat me te wachten staat, maar het blijft toch elk jaar opnieuw heel bijzonder. En dan natuurlijk in zulke tijden waar een heel grote onzekerheid in cultuur bestaat, is het toch wel extra bijzonder dat we dit jaar weer kunnen spelen voor publiek. En ik begreep dat het concert wordt uitgezonden over 92 landen. Als je daar dan zit, heb je daar enig besef van of ben je puur bezig met de muziek? Het is beter om daar niet over na te denken. Nee, voor ons is het natuurlijk, we zouden identiek moeten spelen of we nu alleen maar voor het publiek in de zaal spelen. Dus het aantal maakt op zich niet uit, maar natuurlijk het weten van dit gaat nu echt live. Dat is natuurlijk wel heel bijzonder. Dus alles wat dan gebeurt, wordt in zoveel miljoenen huiskamers doorgegeven. Ondanks dat heel veel mensen door het jaar weinig met klassieke muziek te maken hebben, dat ze toch op zondag zich erg verbonden voelen door het nieuwjaarsconcert. En dat is eigenlijk het mooie hieraan, dat we toch op die dag mensen samenbrengen door klassieke muziek. En de akoestiek in deze zaal, je hebt er veel meer verstand van dan ik, maar dat schijnt extraordinair te zijn. Ja, absoluut. Ik denk dat het absoluut een van de beste zalen ter wereld is. Het is minder groot dan het lijkt, dikwijls op het scherm. Maar op die manier kunnen we horen elkaar heel goed, dus we kunnen heel goed op elkaar reageren qua samenspel. En dat maakt de zaal zo bijzonder. Zo op je 23e kwam je naar Wenen om auditie te doen, maar meer met het idee van, ja, nou, dan heb ik die ervaring ook. Niet zo van zo, dan ga ik daar eens even de functie van soloharpist bekleden, want er waren heel veel kandidaten ongetwijfeld. Ja, natuurlijk. Het is natuurlijk een toporkest en je gaat er nooit van uit dat hij zo'n plek gaat winnen. Ik had ook geen ervaring met audities. Ik had ook nooit voor om echt in een orkest te gaan, wat misschien nu heel raar klinkt. Maar natuurlijk was dan de verrassing des te mooier om te horen dat ik de plek gewonnen had. En toen begon natuurlijk de verhuis naar Wenen en het echte leven hier. Wenen is toch weer anders dan Peer eigenlijk, hè? Ja, absoluut. Ja. Sowieso van het platteland, zal ik maar zeggen, naar een grote stad. Nee, maar het is een prachtige muziekstad. Leeft voor de cultuur, dus er is echt geen betere plek voor mijn job om te horen. Ja, en de Wiener Philharmoniker wordt toch gezien als een van de top 3 van de wereld. Hè? Ja, absoluut. Dus dat is ook voor jou
ja, voor je eigen naam ook en om daarbij te horen. Dat brengt je op een heel ander niveau. Absoluut. En natuurlijk is het orkest zo goed en belangrijk omdat het natuurlijk een enorm historische traditie heeft. Er zijn componisten zoals Mozart, Beethoven, Brahms, Mahler die met het orkest gewerkt hebben. Dus die rijke traditie die wordt generatie op generatie doorgegeven. Dus in zekere zin is het een enorme leerschool. Dus is eigenlijk, Wenen is een beetje de geboortestad van de westerse muziek, klassieke muziek. Dus het is echt een fantastische plek om te mogen werken. En dat voel je ook zo? Ja, het leeft hier nog steeds. Ook als er een première in de opera geweest is, zal er de dag nadien zullen de kranten vol staan met recensies. Klassieke onderwerpen leven hier echt. Het is een gespreksonderwerp tussen de mensen. Ook tijdens de moeilijke coronaperiode stond cultuur altijd op een heel belangrijke plek. Het wordt steeds mee in het debat genomen van wat doen we nu met cultuur, mogen ze open blijven of niet. Iets wat in andere landen niet altijd zo het geval was. Dus wij mogen ons heel gelukkig prijzen met zo'n plek. Het zijn altijd beroemde dirigenten natuurlijk en deze keer is dat Daniel Barenboim. Maakt dat een groot verschil eigenlijk qua uitvoering van dat concert? Absoluut, het is ook maar een heel select clubje van dirigenten die het Nieuwjaarsconcert mogen dirigeren. En dat gebeurt op uitnodiging van het orkest. Ja. Natuurlijk eerst en vooral op basis van staat van verdiensten, maar dan ook niet elke dirigent, hoe goed die ook is, kan dit programma dirigeren. En dat klinkt misschien heel vreemd. Maar hoe eenvoudig deze walsen klinken, des te moeilijker zijn ze om te dirigeren. Het is echt enorm een veel eisend programma. En niet iedereen is daarvoor weggelegd om die Weense feeling te dirigeren. En Daniel Barenboim is absoluut een van de vaste dirigenten die het nu voor de derde keer al doet. Nog een groter gebouw en misschien nog wel indrukwekkender. En je baan ligt hier en in de muziekverein. Eigenlijk heb je twee banen in feite. Ja, dat klopt. Veel mensen denken die ons enkel op het Nieuwjaarsconcert zien, dat we alleen maar walsen spelen het hele jaar lang. Maar we zijn elke dag in de opera actief. En het zijn dezelfde muzikanten die de Wiener Philharmoniker vormen. Dus we hebben inderdaad vergelijkbaar in België bijvoorbeeld met de Munt en het Nationaal Orkest twee agenda's gecombineerd. Ja. Dat is niet altijd even makkelijk om dat goed te organiseren, ook voor je eigen agenda, denk ik. Hè? Nee, het is een heel drukke agenda, maar wat heel fijn is, door het feit dat we zelfstandig zijn. In de Wiener Philharmoniker kan elke instrumentengroep zijn planning zelf bepalen. Dus wij kunnen, aangezien ook als we op tournee gaan, dan loopt de opera nog steeds door, ook in Wenen. En op die manier kunnen we dan in de instrumentengroep bepalen van wie gaat er op tournee, wie blijft er in de opera. Dus ondanks het vele werk zijn we door het zelfstandig zijn vrij flexibel. Ja, en jij bent dan hier de solo-harpiste, maar als jij niet beschikbaar bent, dan zijn er ook nog een paar
collega's die jouw plaats kunnen innemen. Inderdaad, en we hebben ook nog een harp in het Bühneorkest. Dat is iets wat heel uniek is in Europa. Een orkest in de opera dat enkel nodig is voor de muziek die achter de scène gebeurt. En daar is ook nog een harpist bij. En dat is dan quasi onze eerste vervanger als we die nodig hebben. En die zie je niet als die publiek? Zie je nooit, die moet zich ook nooit omkleden. Die kan gewoon in comfortabele kleding zijn dienst komen spelen. Ja. En hoe zou je de muziek van de Wiener Philharmoniker willen bestempelen? Het programma dat we spelen op het nieuwjaarsconcert is een bepaalde salontraditie die hier ontstaan is. Iets heel specifiek uit Wenen. Maar natuurlijk is dat niet het enige wat we doen. En spelen we natuurlijk het hele repertoire van Mozart tot Brahms, Bruckner. Ook moderne muziek, omdat we natuurlijk ook nieuwe componisten willen ondersteunen. Maar natuurlijk is het eerst en vooral een klassiek gegeven. Ja. En heb je binnen dat klassieke genre, binnen het orkest, even los nog van jouw solo-activiteiten, heb je daar bepaalde componisten dat je zegt van, die passen echt typisch bij mijn voorkeur? Voordat ik naar Wenen kwam had ik nooit opera gespeeld, dus alles was nieuw voor mij. Maar ik ben een enorm grote fan van Richard Strauss. Dat is natuurlijk een andere Strauss dan de Johann Strauss die we in het nieuwjaarsconcert horen. Omdat hij fantastische opera's geschreven heeft, zoals de Rosenkavalier en zo verder. En Puccini is natuurlijk voor de harp ook een heel mooie componist. Altijd een heel mooie rol voor de harp weggelegd. Dus ja, ik heb wel heel veel nieuwe componisten mogen ontdekken natuurlijk. Ja. En komt de harp meer of minder aan bod in de opera ten opzichte van een podiumconcert van het orkest? Dat is heel erg afhankelijk van het repertoire, maar ik zou bijna durven zeggen meer in de opera dan symfonisch. Omdat er meer rustige momenten zijn? Ja, en meer aria's, natuurlijk ook meer ruimte om bepaalde passages te gaan begeleiden en kleur te brengen. Dus in de opera zijn er inderdaad, en ook bij het ballet zijn er heel veel, dat we ook spelen natuurlijk in de opera. Heel veel mooie cadenzen weggelegd voor harp. Dus meer repertoire dan het symfonisch. En dan natuurlijk het verhaal van hoe kwam je bij de harp terecht? Want je was bij de Harmonie van Peer. Ik ben met piano begonnen en wou dan inderdaad met een klein koffertje naar de Harmonie van Peer, liefst met hobo of klarinet. Iets leuks om mee te nemen naar de repetitie. En het was de dirigent van het orkest, die ook mijn notenleerleraar was, die zei van ik wil graag een harp. In de Harmonie van Peer om er een symfonisch blaasorkest van te maken. En zo ben ik heel toevallig met harp begonnen en ik zit er nog steeds mee met dat klein koffertje.
Het is toch al een stap, hè? Een hele weg van de harmonie, met alle respect, naar hier de top van de wereld. En jij hebt nog een paar keer gespeeld op het Wereldmuziekconcours in Kerkrade. Ja, inderdaad. Toch? Met de harmonie van P. Ja, we zijn daar zelfs vice-wereldkampioen geweest. Nee, het was echt een heel goed orkest. De dirigent heeft ons toen destijds ook echt naar een hoog niveau getild. Ja. En we speelden toen ook al symfonisch repertoire bewerkt voor harmonie. Dus het is wel een enorm mooie leerschool geweest natuurlijk. En dat is een enorm mooi, zelfs al gaat iemand niet de professionele weg, maar dat is een heel mooie traditie vind ik in Limburg algemeen. Om die harmoniecultuur te blijven behouden, omdat er zoveel geleerd wordt, het samenspel, het sociale leven ook. Het is echt een heel belangrijke bodem voor heel veel verschillende facetten. Ja. Maar had je toen al de droom om hier of ergens anders in de top van de wereld te kunnen spelen? Goh, ik kom uit Limburg, ik heb nooit echt heel grote ambities gehad. Ik was altijd heel tevreden met wat ik deed. Ik deed graag muziek, maar echt om enorm grote doelen voorop te zetten, dat heb ik eigenlijk nooit gedaan. Dus ik heb ook nooit de droom gehad om hier in het orkest te zitten, omdat ik me gewoon niet kon voorstellen dat dat ooit een optie zou zijn. Dus ik ben... Het is je bijna overkomen. Ja, eigenlijk wel. Ja, dus je doet dingen, je doet die graag, je doet daar je best voor en dan ben ik eigenlijk van het een in het ander gerold. Ja. Kun je zeggen? Ja, ja. Van peer naar wenen gerold. Ja. Your upper arm. Yes, you hear the difference? And breathe. And again, release, release. So without pressing the wrist. No, without pressing. So just imagine like you hold an orange or you hold anything in your hand, you just bring the fingers together without the wrist. No, without the wrist. Better? Just bring them together. Yes, that's very good. Yes, and now we have a beautiful sound quality that sounds great. Ik voel me hier wel thuis omdat de mentaliteit heel erg aansluit bij hoe ik ben opgegroeid. En verder is het enorm fijn om hier in toch een internationale school aan heel getalenteerde mensen te mogen lesgeven. Dus ik kan eigenlijk mijn ervaringen die ik in Wenen opdoe en elders in de wereld aan jonge mensen doorgeven hier in Maastricht. Right? Now I hear daga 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 daga. You come earlier than the melody. Now try really to shape how you were singing before. But beautiful melody. Can we try now to put everything together and just put your 16 notes, the fourth finger that we don't have to pull out. Just go in as much as you can. Ligt Maastricht niet naast de deur van Wenen, hè, wat jouw hometown is, zou ik maar zeggen. Dus dat betekent dat je eventjes op en neer komt, meestal. Dat is nogal een expeditie dan. Ja, inderdaad, dat is meestal... af en toe doe ik het inderdaad in 1 dag. Dan sta ik 's morgens vroeg om 5 uur op en dan vlieg ik naar Düsseldorf, van Düsseldorf naar Maastricht. Geef 6 uur les en dan vertrek ik terug naar Wenen. Dus inderdaad, dat is soms een lange dag, maar ik ben, dankzij de mogelijkheden binnen Europa is het allemaal doenbaar. En ik heb een hele flexibele, drukke maar flexibele orkestagenda die ik dan eigenlijk kan aanpassen zodat ik hier ook regelmatig kan zijn. Maar dat is soms een beetje puzzelen. Ja. En dat is zo gemiddeld 1 keer om de paar weken zo? Ik probeer standaard om de 2 weken te komen, als het kan meer. Maar ik heb ook gemerkt dat studenten die op dit niveau zijn, die hoeven niet elke week
bij de hand gehouden te worden. Dus zo'n gemiddeld van 10 dagen is meestal goed, zodat zij ook tijd hebben om de input te verwerken en dan ook zelfstandig kunnen werken voordat ik weer terugkom. Ik geef echt enorm graag les. Ik krijg er eigenlijk heel veel energie van terug. Meestal denken mensen na zo'n hele dag lesgeven dat ik helemaal ben uitgeput, maar eigenlijk geeft het mij energie. En zeker als ik met mensen kan werken die ik zelf heb mogen uitkiezen omwille van talenten die ook begrijpen wat ik probeer door te geven, dat ik echt merk ik kan ze verder helpen. En dat geeft mij enorm veel voldoening en energie. En het is ook daarom dat ik het kan volhouden, anders is het natuurlijk niet mogelijk. Beautiful. That's very nice. So also when you have the release of the phrase, we want the 16th to be calm. Daga, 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 da. Bijzonder aantrekkelijk is hier in Maastricht voor internationale studenten dat de school erg internationaal georiënteerd is. Ik kom dan wel uit Limburg, woon in Wenen, maar er zijn heel veel docenten die vanuit het buitenland komen, die zelf een eigen carrière als uitvoerder hebben en die het conservatorium ook bewust aantrekt om Maastricht op de kaart te zetten naar internationale studenten toe. Daarbij wordt dan ook nog een keer alles in het Engels gegeven. Dus bijvoorbeeld een Japanse student moet niet plots schrik krijgen dat ze Nederlands moet leren. Dat is fijn als er dat bij komt natuurlijk. En er zijn ook veel studenten die dat zelfstandig daarvoor kiezen om de taal te leren als ze hier zijn. Maar het is echt een hele internationale school. Maar dan hebben we als derde ook nog je solo-carrière. Juist, ja. Binnen 24 uur per dag. Ja, nee, maar het gaat natuurlijk hand in hand. Ik ben dankbaar dat het orkest ook toelaat dat ik nog solistisch onderweg kan zijn. En het is nu ook zo, ik heb ook in het orkest heel veel solo-passages te spelen. Dus ik vind, in zekere zin ga ik beter in het orkest solo spelen als ik de ervaring heb als soliste op podium te zitten en omgekeerd. Dus ik heb ook veel van het orkest meegenomen in hoe dat ik wil musiceren, klank wil maken. Dus de twee gaan hand in hand. Ze ondersteunen je daarin of geven je de ruimte in ieder geval. Absoluut, en ook dankzij onze zelfstandige functie binnen het orkest kunnen we dus eigenlijk ook onze hele planning zelf opstellen. Het maakt het natuurlijk extra druk, maar het is wel heel fijn dat het mogelijk is. Dus het zijn al die verschillende facetten die het zo boeiend maken en ik ben blij dat ik al die verschillende dingen kan doen en dan inderdaad ook nog lesgeven in Maastricht. Dat komt er even bij. Ja, dus, maar het is, alles geeft mij op een verschillende manier energie. En het is ook daarom dat ik het kan volhouden, denk ik. Bijvoorbeeld voor die solo-carrière, maar ook voor het orkest ben je ook nog heel vaak op tournee. Je hebt wel eens gezegd van ik woon in Wenen, maar eigenlijk woon ik in mijn koffer. Ja.
Ja, gelukkig is die groot genoeg. Ja. Ja. Maar je bent heel veel onderweg. Ja, ik ben heel veel onderweg. Nu, dat is ook een soort van instelling, mentaliteit. Van, ik weet nu heel goed hoe ik mij moet instellen op het reizen. Van elk moment probeer ik het beste te maken, ook van de wachttijden op de luchthaven bijvoorbeeld. Efficiënt. Ja, dus het is gewoon een soort van omschakeling in het hoofd en dan is dat ook allemaal niet zo erg. Alles wat je veel doet wordt routine en wordt steeds makkelijker. Dus dat is eigenlijk geen obstakel, maar meer een mogelijkheid om een job nog op nog meer plekken te mogen uitoefenen. Je hebt nu een nieuwe cd uitgebracht en daaraan gekoppeld zijn dan ook weer solo-optredens, helemaal alleen of met ensembles of wat dan ook. Ja, inderdaad. De nieuwe cd is eigenlijk een beetje een ode aan Wenen, omdat ik exact... Vienna Stories. Ja. Omdat ik dit jaar exact 10 jaar in Wenen ben. En het is echt een ode geworden aan het orkest. Met repertoire uit zowel de opera als de symfonische wereld. Dus eigenlijk een weerspiegeling van mijn tijd in Wenen tot nu. Dus voor die solo-carrière ga je ook all over the world, net zo goed als met het orkest, om toch her en der optredens te verzorgen. Ja, inderdaad. Ik ben inderdaad ook heel veel alleen onderweg. Gelukkig kan ik ook goed alleen zijn, dus ik heb een beetje het beste van twee werelden. Ik zit ofwel in een heel grote groep, of af en toe ook een beetje tijd voor mezelf. Concert, maar dat was dan een soort Titanic, want dat was de avond voor de algehele lockdown. En een heel symbolisch concert geweest. Was mijn laatste soloconcert voor de eerste algemene lockdown, waar letterlijk de hele wereld stil stond. Daar hadden we niet kunnen denken dat inderdaad de hele wereld on hold ging. Eerst was ik nog licht optimistisch over een beetje vrije tijd die ik ging hebben. Ik dacht maximaal 2 weken. Daar gaf ik niks om dan met mijn ouders in Limburg een beetje tijd in het groen door te brengen. Maar het is dan toch een heel ander verhaal geworden. En, je hebt je daar nog redelijk doorheen kunnen worstelen, want in vergelijking heeft zowel het orkest hier als ook jijzelf toch nog behoorlijk wat concerten gegeven eigenlijk. Hè? Ja, wij zijn eigenlijk met het orkest meteen na 2,5 maand terug beginnen werken. Het is hier van in het begin eigenlijk heel goed geregeld geweest met sneltesten. We zijn daar meteen na de eerste lockdown mee begonnen. Dus 2-3 keer per week minimum om de opera te kunnen laten doorgaan, ook de Philharmoniker. We hebben dan in Salzburg de hele zomer gespeeld. Dus ik dacht initieel van ik ga zeker een half jaar vrij hebben toen alles duidelijk werd wat er aan de hand was. Maar wij zijn vlug terug begonnen en daarbij had ik mezelf een doel opgelegd om het programma van de nieuwe cd klaar te hebben. Waar ik heel veel werk aan had, wat ik ook dankzij die eerste lockdown deels heb kunnen waarmaken. Maar het is dan eigenlijk toch nog uitzonderlijk druk gebleken. Maar ik moet me gelukkig prijzen, want ik weet dat er heel veel muzikanten een heel moeilijke tijd hebben gehad. Die geen vaste job hadden. Dus ik mag me echt... ik zat in een bevoorrechte positie om in een orkest te zijn waar ik maandelijks ondersteund werd en nog creatief kon bezig zijn. Dus CD heb je ook eigen composities staan, hè? Niet alleen van de bekende componisten. Ja, het is natuurlijk allemaal een ode aan die bekende componisten, maar ik heb inderdaad zelf een fantasie op de poème van Puccini geschreven voor harp solo en dan 2 bewerkingen van het lied Aan de maan van uit Rusalka en een bewerking van Le Prélude van Liszt. Dus dat is werk dat ik
gedaan hebben in de lockdown, dat was nooit gelukt met de drukke agenda die we in het normale leven hebben. Maar dat ga je dan wellicht meer en meer doen? Of, ja, ik hoop het. Dat is iets wat ik heel graag doe. Er wordt vaak gezegd dat klassieke muziek is voor elite. Dat vind ik helemaal niet zo. Maar er is wel waarschijnlijk een beperkter publiek dat echt kan vatten waar wij mee bezig zijn. Op welke voorbereiding, op welk niveau dat we moeten presteren om dit te brengen. En dan hoeft het voor ons ook niet de massa te zijn. Dus het is genoeg om een zaal vol te hebben van mensen die echt van muziek houden, echt kunnen begrijpen wat we doen. Ja. En meer hoeft dat niet te zijn. Dus we hoeven geen brood en spelen te worden, zolang het kwalitatief blijft. En zijn die mensen in de zaal dan altijd muzikaal onderlegd, geschoold? Of kan het ook zijn dat die mensen gewoon van nature dat kunnen waarderen? Ja, natuurlijk. Je hoeft niet altijd geschoold te zijn om iets aan te voelen, om iets ergens van te kunnen genieten. Maar dat is het belangrijkste, vind ik. Ja. En dan in Wenen is het zo dat de abonnementsconcerten van het orkest van generatie op generatie worden doorgegeven. Dus eigenlijk per definitie zijn uitverkocht. Dus dat is iets dat echt heel erg leeft. Dus het is heel moeilijk hier om aan kaartjes te geraken, maar dat is natuurlijk weer het mooie van Wenen. Ja, en te midden van al die muziek moet je ook nog leven in Wenen. Hè? Hoe is dat? Ja, zoals je kan zien zijn er wel slechtere plekken ter wereld om te wonen en te werken. Het is ook een stad die steeds opnieuw op plaats 1 in de lijst van beste levenskwaliteit komt te staan. Het is een stad die prachtig onderhouden is, natuurlijk een rijke geschiedenis met prachtige gebouwen die heel goed onderhouden zijn. Ik voel me ook heel veilig, ik kan hier perfect 's nachts nog alleen over straat lopen. Het is echt een heel fijne, heel aangename stad. Ja, absoluut. Ja. En dit is intussen dus wel jouw thuis. Dat is eigenlijk niet meer Limburg, na zoveel jaar. Natuurlijk, Limburg zal altijd thuis blijven. Maar ondertussen, nu ik er 10 jaar woon, kan ik toch wel zeggen dat ik me hier ook thuis voel. Ik heb een fijn eigen plekje in de stad. Voor jou is ook belangrijk, waar voel ik me thuis? Dat is ook wel belangrijk. Of waar heb ik een goed gevoel? Absoluut, ja. Omdat er zoveel werk is, sowieso vind ik het belangrijk dat alles wat ik doe, inderdaad dat het aangenaam is, dat ik mijn tijd verbreng met aangename mensen, aangename plekken. Omdat het geen zin heeft om dingen te gaan doen die energie roven. En daar ben ik misschien wel selectiever in geworden door het vele werk. Maar dan doe ik echt dingen die mezelf voldoening geven.
jaar blijft dat jouw stad. Ik neem maar aan van wel. Ik had nooit kunnen denken dat ik ooit naar Wenen zou verhuizen. Ja. Dus in die zin ga ik nu ook geen beloftes. Nee. Beter niet, want ik dacht aanvankelijk ik blijf hier 5, 6 jaar en dan zien we wel weer verder. Ik ben er al 10 jaar en ik zie het einde nog niet in zicht. Dus ik zie wel wat het leven nog brengt.